Over iets minder dan 4 weken is het zover. Maak het woord, de goede doelenactie van Omroep PNM. Voor de tweede keer dit jaar. André Hammans is aangeschoven, weet er alles van. Ja. Over 4 weken is dit het, Ico? Of ja. Vindt het hier plaats? Hè? Over 4 weken zitten we in deze studio voor wederom Maak het woord actie. Na vorig jaar hebben we dit jaar toch besloten om het weer op te gaan pakken. Goede doelenweek. Vorig jaar hebben we heel veel reacties gekregen, omdat heel veel mensen toen wensen konden insturen. En daarop later na een evaluatie kwamen er zoveel reacties naar boven. Of het dit jaar wederom willen we doen. En dat gaan we dus ook weer oppakken met de omroep. Ja, vorig jaar had Pelemaas een heel lastig jaar vanwege corona. Veel mensen waren er ook op gerelateerd. Is dat dit jaar weer zo? Ja, de wensen zitten er dit jaar weer in. De basis van de uitzending, die trouwens gaat starten 17 december tot 23 december. De basis is hetzelfde. We gaan ook weer wensen vervullen voor die mensen nu kunnen insturen op dit moment. Maar we gaan ook dit jaar weer toch naar buiten toe. We gaan elk dorp, kern willen we gaan bezoeken. We gaan beginnen de eerste dag in Bezel. Daar gaan we starten. En we eindigen de laatste dag hier in Panningen. En in al die dagen gaan we elke kern bezoeken. En we gaan er ook wensen vervullen in de kern. We gaan ook kijken, want er is overal iets te doen. Want we hebben heel veel reacties gehad van mensen van... hey, kom eens bij ons langs. Want we hebben ook het spotje gemaakt van... in welke herberg kunnen we gaan kijken. Nou, daar hebben we heel veel reacties op gehad. En dat zijn we nu aan het uitwerken. En de bedoeling is dat we daar ook allemaal op bezoek gaan. En dat kunt u allemaal live volgen via radio, televisie en social media. Dat is ook gewoon live te zien als de verslaggever ergens op bezoek gaat? Ja, we beginnen 's morgens om 8 uur met de live-uitzending tot 's avonds 10 uur. We hebben weer verschillende discjockeys, DJ's die hier aanschuiven. We hebben ook heel veel sidekicks, heel veel gasten die hier komen aanschuiven. Maar natuurlijk ook onze reporters die elk dorp afgaan, aflopen, bij mensen ontbijtjes brengen. Want dat zit er dit jaar onder andere ook in. Maar ook wat we dit jaar zeker willen gaan doen, wat vorig jaar een heel goed succes was, waren de verzoekplaten. We gaan wel uiteraard starten met de basismuziek, zeggen wij hier altijd. Maar het liefste draaien we zoveel mogelijk verzoekjes die ze dan dagelijks kunnen doorgeven hier in de studio. Ja. Wat kan er wel en niet door corona? Want de maatregelen zijn verscherpt. Ja. Gaat de actie sowieso door? De actie gaat door, wel op gepaste wijze. We hadden een heel ander programma staan, hetzelfde als vorig jaar, wat we toen nog al benoemden. We willen graag naar buiten, we willen graag naar de mensen toe. We willen in elke kern op een centrale plaats iets gaan organiseren. Nou, dat hebben we losgelaten. We gaan wel naar de kernen toe, maar het wordt heel klein en compact. En we gaan ons uiteraard houden aan de regels van de RIVM en de GGD. En de 1,5 meter dus. De 1,5 meter is dat zouden ze hier in de studio ook gaan merken. We hadden ook heel graag gasten hier, want we hebben heel veel artiesten hier in die uitzendingen zitten. En we hadden ook graag gasten erbij gehad, of mensen die konden komen kijken. Maar ja, dat hebben we allemaal losgelaten, want dat gaat helaas door de corona niet. Nee, kunnen we niet doen. Nee. De 1,5 meter. Wat er wel aan toegevoegd wordt, is een goed doel, de voedselbank. Ja, we hebben dit jaar gekozen voor de voedselbank. Door alle gebeurtenissen met de corona vorig jaar zijn er toch heel wat gezinnen die achteruit zijn gegaan financieel en moeilijk ook een draai kunnen krijgen, ook qua voedsel. En de voedselbank heeft aangegeven van kunnen we jullie daar iets mee doen, kunnen jullie ons in ondersteunen en dat gaan we dus ook heel graag doen. Wat de producten ingezameld? Producten we gaan doen. De bedoeling is dat er bij supermarkten inzamelpunten komen en dat mensen daar houdbaar voedsel kunnen afgeven. Dat wordt ingezameld door de voedselbank zelf. Daar komen we in de komende weken nog terug hoe dat gaat plaatsvinden. En uiteindelijk is de bedoeling dat we hier in de finale dag, de 23e, heel veel voedsel hebben staan, pakketten. En dat we weer heel veel mensen blij kunnen maken in Pelemaas die het echt heel hard nodig hebben. Ja. Dus dat is dit jaar het doel. Eigenlijk wouden we niet in eerste instantie een echt doel pakken. Maar dit greep ons zo aan dat we hebben gezegd we gaan het toch doen. En we hebben contact gezocht met de voedselbank Pelemaas. Dus dat betekent dat er geen concreet geldbedrag wordt ingezameld. Wel voedselpakketten of voedsel voor de voedselbank. Ja. En dat wordt ook iedereen gevraagd om te doen, hè, de hele gemeenschap. We hebben het ook bij de scholen uitgezet voor de leerlingen. Van probeer zoveel mogelijk voedsel, blikken, soeppakken, noem maar op, te verzamelen. En komen af te geven op de verzamelpunten. En dat we zoveel mogelijk mensen daarmee blij kunnen maken in deze moeilijke tijd en deze feestdagen die eraan komen te staan om toch een hart onder de riem te kunnen steken. Dus ja, we hebben het heel breed uitgezet. Dus we zijn heel benieuwd hoeveel
pakketten of wat er dan ook gaat komen. We hebben de ervaring al. We hebben met het glazen hoes, PNM-hoes, hebben dat ook als een van de eerste doelen gehad. Volgens mij was dat het tweede doel. Ja, het tweede doel, maar het ging toen voor geld. Ja, hè? dat was veel geld. Was toen om voedsel te kunnen kopen. Dat was toen de insteek. Ook waren er toen heel veel voedselpakketten, want het hele glazen huis stond vol met voedselpakketten. En dat hopen we hier in de studio ook klaar te krijgen. En op de finale dag, 's avonds, willen we dat symbolisch aanbieden aan de delegatie van de voedselbank. Dat is eigenlijk de insteek van dit verhaal. Ja. We krijgen dus weer heel veel te zien en te horen. De vertrouwde PNM-gezichten. Dus ze doen allemaal mee? Zoveel mogelijk doen mee? We proberen zoveel mogelijk medewerkers mee te krijgen in dit project. Ook medewerkers die ooit bij Omroep PNM werkzaam zijn geweest, werken mee. Of achter de schermen, of voor de camera. Want hoe groot moet ik het voorstellen? Wij zijn op zo'n actiedag zelf, ben ik het toch vrij snel met een man of 15 tot 20 bezig om een uitzending dagelijks neer te zetten. Dan heb ik het over de regie, mensen achter de telefoon, mensen die het nieuws verzorgen, de presentatoren, de mensen die op pad zijn. Dus het is toch wel een hele klus voor de omroep om dit elk jaar weer klaar te krijgen. En dit is een hele week lang. Dus het is een hele week lang. Het vergt wel veel energie en inzet van de medewerkers van de omroep. Maar iedereen heeft er volmondig ja op gezegd om mee te doen. En je merkt ook het enthousiasme bij de medewerkers dat ze ook vooruit willen. Ze willen ook graag weer meedoen. En je zal ook merken dat heel veel mensen die je eigenlijk niet zo snel voor een camera ziet staan, dit jaar bijvoorbeeld wel hebben gezegd, we willen wel graag iets doen. Of een ontbijtje rondbrengen, of hier in de studio als sidekick, of presentator zijn van de uitzending. Dus ik zou zeggen, iedereen inschakelen vanaf de 17e december en dan lekker blijven volgen tot de 23e. En we hebben dit jaar wel de artiesten, samen met Popplaza, hebben we heel veel artiesten bereid gevonden om hier op te treden. En de finale dag, dat wil ik wel benoemen, hebben we een speciale afsluiting samen met Slotingsteed. Dus laat u verrassen. Ja, mooie line-up. Veel lokale artiesten ook. Ja, bijna allemaal lokale artiesten. Ja. En het leuke is dat we ook wel wat buiten onze grenzen gaan. Dus we gaan nog niet te veel prijs geven, want dan is de clue ervan afval, zou ik zeggen. Maar nee, ik zou echt blijven kijken in die dagen. En ja, mocht je zelf nog een wens hebben, laat het ons ook weten. Want wensen zijn altijd welkom. En het allerleukste vinden we, en als ervaring als DJ zijnde, is gewoon bel voor verzoekjes. Want dat is eigenlijk het leukste wat er is. En dan die mensen in de uitzending te krijgen, hoe enthousiast ze zijn. Of de reden waarom ze een plaatje voor iemand aanvragen, voor opa of oma. Of iemand die hun geholpen heeft. Want het corona blijft en is er nog. En er zit ook wel in de verzoekjes ook wat verzoeken bij wat weer in die richting gaat, zoals we vorig jaar ook veel gezien hebben. Dus ja, we zijn heel benieuwd wat er allemaal gaat gebeuren die dagen. Wat was vorig jaar jouw moment van de actie? Welke wens heeft jou het meest aangegrepen? Ja, dan zullen ze wel zeggen, de wens die ik zelf heb. Nee, maar die bedoel ik niet. Je werd zelf ook verrast. Ja, ik werd was jarig en toen werd je ook verrast. Maar buiten dat, want het was een heel geweldig optreden van een artiest waar je fan van was. Maar iemand anders? Een andere wens? Er waren veel momenten. Een van de momenten wat ik zelf al heel... dat was dan met Tjaat, dat stuk met Rampetent. Dat was wel een... Christian van Rooij werd in de studio verrast. Hij wist van niets, de familie wel, hij niet. En door het overlijden van vader, die ook nog op het laatste ogenblik hebben ze een thuisconcert gehad van Rampetemp. En we hebben dat kunnen regelen, dat ze dat hier in de studio ook kwamen doen. Dat vond ik wel een van de momenten wat... Ja, dan zie je ook wel voor je het doet, zo'n actie. En wat het met mensen doet als je zo mensen in het zonnetje kan zetten. Maar als je gaat kijken buiten de deur, de make-overs die we hebben gehad. Hoe mensen dan verrast door zijn als we langs de deur komen en ontbijtjes. Ja, eigenlijk waren er heel veel momenten. Ja. Maar ik vond dat van Christian van Rooij toch wel een van de pakkende van die uitzendingen. Ja, laten we even kijken hoe dat vorig jaar ging met die wens. Ja, en hier komt een bijzonder moment, Tjaat. Jouw roerig jaar, dat is ons niet onopgemerkt voorbij gegaan. En we hebben een complot opgericht. Jouw familie die zit daarbij en wij, maar vooral jouw familie, omdat we het jou gunnen om dit speciale moment mee te maken. Jongens, we gaan ze op het scherm zetten. We mogen schakelen naar beneden. We hebben speciaal voor jou een live versie geregeld van Rampetemp. Oh, daar zien ze weer. Vergeet. Hey. Hi jongens. Vergeet niet te leven. Live. Vergeet niet te leven. Vergeet niet te lachen. De nacht vast te loven. De leven geluk.
Ja, het was een geweldig moment, hè? Ja, dat was opnieuw kippenvel. Het was ook echt een kippenvel moment, absoluut. Ja. Waar hoop jij nou zelf kippenvel van te krijgen? Om heel eerlijk te zijn, als we zoveel reacties krijgen vanuit Pelen, Maas en Bezel en Reuver. En dan niet alleen voor deze uitzendingen, maar ook naar onze doel heen, de voedselbank. En dat we mensen in het zonnetje kunnen zetten. Dat we toch kunnen zien dat mensen het waarderen. Dat men iets voor hen doet. En dat, als we dit jaar dit weer kunnen slagen, dan zou ik zeggen, dan hebben we het goed gedaan met z'n allen. Ja, een warme kerstgedachte. Ja, absoluut. 17 tot en met 23 december. Ja. 8 uur 's morgens. Zo vroeg al? Ja, ontbijtshowtje. Dus dan moeten we er vroeg uit. Ja. Maar jij regelt ook weer dit jaar een lekker ontbijt. We zullen wel eens iets organiseren. Ja. André, veel succes met de voorbereidingen. Dankjewel. Ik weet dat het ongelooflijk veel werk is en ook druk. Dus dat gaat helemaal goed komen. we gaan het volgen op Omroep PNM.